It's race day here in Italy once again. Monza, home to so many records. The smallest winning margin, for example. Do you remember in 1971, Peter Gethin beat Ronnie Peterson to the line by 1/100th of a second. There were 40 overtakes for the lead alone in 1965, and Kimi Räikkönen clocked a record top speed of 230 miles per hour here, just over a decade ago. So there's a lot to live up to then for all of our drivers today. With top speeds up to 215 miles per hour and an average lap speed of around 155 miles per hour, Monza's reputation as one of the fastest circuits in the sport is well earned. We have 11 corners on this 3.6-mile track, with the best overtaking chance coming into the heavy braking zone of the Turn 1 chicane. Almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and McDonald completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Räikkönen, Max Verstappen, and Ocon, Hülkenberg, Grosjean, Sainz, and Sergio Perez. Leclerc, Stroll, Lewis Hamilton. They've taken a grid penalty. And Gasly, Hartley, Magnussen, Marcus Ericsson, and Fernando Alonso. Sirotkin and Stoffel van Dorn completes the grid. And now it's time to head down to the track. Your target today is second place. Hoi jongens, welkom bij de race van Italië op Monza. Vandaag gaan we even een mooie race zetten. Ik ben zoals jullie zien tweede gekwalificeerd en de strategie is altijd wel goed. En het is, even kijken hoeveel laps, 13 laps is het in totaal. Dus we gaan even lekker een race knallen. Dus als jullie het leuk vinden, laat alsjeblieft een blauw duimpje omhoog en ja, geniet er maar van. Dus laten we niet te veel lullen, laten we lekker gaan starten. Dus let's go. Kijken of we een goede start hebben. Ja, dat hebben we wel. We hebben de binnenbocht, dus dat scheelt. Ik vind het altijd wel een mooi circuit, Monza. Oh shit. Snel op de baan komen. Okay, the safety car is out. The safety car is out. We need to form up at a reduced pace. We hebben de safety car. Close eye on that delta time. Make sure geen to keep it schade. positive. Dat scheelt weer. Ja, we staan nog 6, hè. Dat is mooi. Geen iets te grof erin. Dus, maar ik heb gelukkig geen penalties, niks. En we houden met zowat met 3 man door de bocht. En dat gaat natuurlijk niet. Maar het is goed afgelopen nog. Oh, ik moet even opletten. Okay, not a great start. Let's get back on track. Not a great start, nee. Niet al te best, nee. Maar goed, kunnen we niet aan. Het is zoals het is. Maar om safety car voor te komen, dat lijkt me een beetje onmogelijk. Maar goed, dat zal wel aan mij liggen. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. De safety car staat al klaar. Goed te zien. Een zwart stipje met de kaart. Okay, we're reaching a danger point with the wear on the MGU-H. Overheating the engine will exacerbate the issue, so keep the temps under control. Right, some information on Grosjean. They have some kind of mechanical problem. De banden zijn goed op temperatuur, dus oh shit. Dat is
goed. De motor is wel een beetje beschadigd. De MGUH en de TC. Maar goed, het is nog niet rood. Dat scheelt wel. Safety car in this lap, safety car in this lap. Let's make sure Okay, those tyres safety are up car to gaat dus temperature, weg. and Dus, remember there is no overtaking until the first safety car line. Ferrari neemt Stay de in lead. position until the green flags. Oké, dus Ferrari neemt een lead. Dus als hij op groen springt, dan mogen we gaan. Of de Ferrari die gaat al sneller. Van zijn plek af. Oh shit. Dat ging niet goed met de contractie. Daarvoor Okay, clear. te veel gas. Maar ja, let's go. Op naar Sainz. The gap to the leader is Waarschijnlijk gaat er een 2.5 komma in. seconds. Ja. Dacht ik al. Maar die halen we even in de binnenkant. Ja, dat ken ik net. Mooi, Okay, mooi. good work. Great Goed pass. week. Great pass, nou dat was het niet echt. Maar ja, goed. We gaan verder. De kwalificatie was ik ook gewoon snel, dus nou, in de race niet. Deze Crossian zit ook aardig in gevecht. Wel leuk om te zien. DRS is ook nog niet available. Ah jongens, nu gaat het helemaal fout. That looked bad. Are you alright? Let me know you're Ik heb alright. post niet meer geraced, dus even inkomen weer. Nou, we hebben even een flashback nog. Let's go. Steeds gaat Crossian inhalen. En dan komt mij. We're 3 laps over target on fuel. Let's start burning it off, please. Nou, komt er niet voorbij. En de Ferrari en de Mercedes gaan redelijk snel weg van de groep. Dus daar moeten we weer achteraan te komen. Ja, dat gaat lastig worden. Oké, dat was Crossian.
We're going to box this lap. Box Push this hard lap. on the in-lap. Oké. Oh shit, ze komen ze tweeën langs mij. 3 zelfs. Met Max. Grosjean van de baan af. Snel erop gekomen. Ik ga Grosjean even inhalen. In de binnenbocht hier. Hij wil hem blokkeren, dat is hem niet gelukt. Op naar die vechtertje. Ook kom. Beetje lopen douwen. Kom Max, hè. Dat weet je nu al wel, denk ik. Dus we gaan hem even terugpakken. Pit now. Pit now. Oh ja, we moeten pit in nu. Dan gaan we zo meteen wel wat gevecht aan met Ocon. Of hij gaat nu ook de pitstraat in. Ja, gaat hij ook doen. Oké. Ik hoop een goede pitstop. De RNS is available nu. Kijken of sneller zijn dan Ocon. Go, go, go. We zijn sneller. Dus doei Ocon. Bye bye. Zwaai zwaai. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. DRS has been enabled. DRS is now enabled. Oké, Rijkonen zit nu voor mij. Die heeft de pitstop ook gehad. En ik ben een mooie plekje opgeschoven door Ocon. En ik gewoon een goede pitstop had. Dus dat is wel relaxed. Max is coming in for his stop. Kijk, er staat al aardig wat in de pitstraat. Die halen we zo even in. Gap to car in front is 3.5 seconds. The gap behind us is 1.9 seconds. Kimi Räikkönen snelste lap. We staan weer vijfde. Pitstraat. The battery is low on energy. Reduce ERS deployment.
The turbocharger is on its last legs. Let's try to keep mileage on it to a minimum. Fuel is at target +3. Let's get into mix 3 ASAP. Our gap to the car in front is 3.8 seconds. Our gap to first place is 9.7 seconds. Our gap behind is 6.0 seconds. Ik heb helemaal nog geen DRS in deze race aangezet. En de 3 laps zijn al bijna voorbij. Dus dat is wel bijzonder. En ik rij het zo hard mogelijk als ik kan, maar ik kom echt niet dichter bij Sainz. Dat is een beetje jammer van deze race. Dus ik kom echt niet dichterbij. This is your final lap of the race. Dit is final lap al, als jullie wel horen. You're increasing the gap on the car behind by 0.5 per lap. Misschien kan ik Sainz nog net inhalen, maar dat hangt eraf hoor. The gap to the car ahead is 2.5 seconds. Nou, dat wordt hem niet jongens. Ik ben 50 geworden in Italië. Kimi Räikkönen is de winnaar. Sebastian Vettel heeft nog de snelste lap gezet. Maar het is voorbij jongens. Een beetje een kortje video, een beetje saaie video, maar ik hoop toch dat je het leuk vond. En alsjeblieft blauw duimpje omhoog. En we gaan het podium nog kijken. Maar ik wens jullie alvast een fijne dag en tot ziens. Misschien tot de volgende keer. Bye bye mensen. Here they come, your top 3, out onto the podium. And now let's take a look at the driver's standings. It's a good result for Sebastian Vettel, who moves further ahead at the top of the table. Now then, Anthony Davidson, who was your driver of the day? Well, I have to give it to Lewis Hamilton. You know, it was just the kind of drive you'd expect from a multiple world champion. And now let's take a look at the constructors' standings. Ferrari extend their lead at the top of the championship. There was also a strong showing from the Mercedes team today as they make their way up the standings.
After all that excitement, it's time for a lie down, I think. Thanks for joining us, and goodbye until the next race.